We hebben 3 jaar geleden het initiatief genomen om echt hier in Dokkum een uniek schaakevenement te gaan organiseren. Het is gewoon een snel schaaktoernooi. Alleen het speelt zich af tussen 9 uur 's avonds en 7 uur 's ochtends. Na 10 minuten is er altijd één van beiden door de tijd heen. En degene die de bedenktijd overschrijdt, die verliest, ongeacht de stelling. We spelen 19 voorrondes. En na die 19 rondes vindt er een herindeling plaats in 10 kampen. De bovenste 10 komen dus bij elkaar. En die gaan uiteindelijk in een dubbelrondig 10 kamp. Dus dat zijn weer 18 partijen. Gaan die om de titel spelen. Het is niet alleen goed schaken. Het is ook inderdaad de conditie op peil houden en wakker blijven. Dus je googelt gewoon even op de vraag hoe leer ik schaken. En dan kom je op de site hoedoe.nl. En daar is op een 2 A4'tjes is samengevat hoe je een goede schaker wordt in 5 stappen. Ik denk dat ziet er hoopvol uit. Maar er stond ook bij tijdshoeveelheid 500 dagen en moeilijkheidsgraad uitdagend. Nou, dat uitdagende spreekt mij wel aan, maar die 500 dagen, dat zag ik van meet af aan al een beetje als een probleem. Ik wens jullie allemaal een hele fijne nacht. Veel energie en dat de beste mogen winnen. Nou, ik wil altijd winnen eigenlijk, dus of er extra druk is, weet ik niet. Maar ik moet wel zeggen dat vergeleken met vorig jaar is het beduidend minder sterk. Dus de kans dat ik mijn titel verdedig is natuurlijk veel groter dan dat ik het vorig jaar had gewonnen. Een heel snel partijtje. Ja, klopt. Ik verloor een heel belangrijk stuk, waardoor ik het eigenlijk gelijk wel kon opgeven. Dus het was gewoon slecht gespeeld? Heel slecht gespeeld. In het begin ik was in Trapel met mensen van Afghanistan gespeeld, beetje. Ik kom van Afghanistan van heel veel problemen wat ik heb. Maar wanneer ik schaken gespeeld, ik denk niet.